Gaan we het er even halen? Ja. The moment of truth? Hallo allemaal, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Noot en ik heb mijn vriendinnen hier erbij. Kom erbij. Ze moeten nog even van buiten naar binnen komen. Suus, kom dan met het Limburg zuurvlees aan. Charissa, Jamila, Suus. En wat gaan wij vandaag doen, Suus? Limburg zuurvlees maken. Nee, vertel het maar. Ja, we gaan Peter een mooie gipsbuik geven. Ik zal het even uitleggen. Ik ben naar Sevilla geweest, ik ben op vakantie geweest, ik had altijd een sixpack, heb ik niet meer. Nee, ik hou van mijn buik, ik heb een Burgondisch leven. En vandaag gaan we dat leven vastleggen voor altijd. Summer 2019, never forget. Dus, we gaan deze gipsen. Voor eeuwige. Ja, voor eeuwige. Ja, maar het kan volgende zomer zomaar weer zijn dat ik weer een sixpack heb. Ja, dat is gewoon zo. Volgende zomer hebben we meer dingen nodig. Echt hè? En dan maar afvragen waarom ik geen relatie krijg omdat ik zo op YouTube zit. Maar ja, wel de bankrekening gevuld. Nee, nou schatten, wat gaan we doen? Suus, Charissa, Jamila, leg het uit. Ja, Jullie weten dus niet wat jullie gaan doen. Nee. Ik ga sowieso eerst het goede shirt dus even uitdoen. Lekker! Oké, ik zal normaal nooit zo op YouTube willen eindigen, maar ik doe het toch gewoon. Ik heb een scheid aan. Gewoon, we kunnen dat. Oké. ja, maar deze moet ook uit. Nee, die doe ik omhoog zo. Dat is goed. Die doe ik zo omhoog. Toch hetzelfde als ja, of je nou... Het voelt wat verkleder. Oké, zet hem neer, Suus. Nou, we hebben in ons pakket 5 gipsrollen gekregen. 1 paar handschoenen. Dus be my guest, wie wilt. We moesten warm water pakken, dat heb ik al gedaan. En het is nou de bedoeling dat we de gipsrollen gaan Hey! en zijn buik gaan inpakken. Het schijnt dat ze erg vlug opdrogen, dus we moeten snel werken. Binnen de minuut zijn ze droog. Ja. Laat mij nog even een oud broekje aandoen. Snel, 1 seconde. Zullen wij ze alvast oppakken dan? Yes! Wil iemand een handschoen aan, nee? Nee joh. 1 heeft niet veel zin. Ja, eventjes. En zijn dat allemaal lapjes dan? Ik snap er niks van. Ja, je moet Dat is een hele rol. Och jongens. knippen. Knippen? Of niet? Nee, rollen er rond niet. Als in draaien gewoon. Ja, helemaal over zijn rug. Nee. Strookjes. Nee, hier. Strookjes volgens mij. Oké, ik ben er weer. Zeg, ik snap er niks van, hè? Oh, jullie moeten een schaar hebben. Knippen. Ja. Heb ik nog een schaar? Je moet het maar eventjes erin dompelen. Ja. En dan eruit halen. Dat is toch veel te veel allemaal. En niet dubbel laten vallen. Ja? Oh. Het stoft ja, flink hoor. Nou, ik ben eens benieuwd. En ze moeten overlappen. 3, 4 lagen. Oh. Ja. 3, 4 lagen? Ja, heb ik gelezen. Oh, wat erg dit. Ja, nou kan ik dus mijn buik mag ik dus nu niet inhouden. Ik moet hem juist eruit doen, hè? Ja. Ah, zeg eens pittig. Ja, wat denk je? Oh, Charissa de eer. Zal ik jou even masseren ondertussen? Van meteen. Oké, dan gaan we de eerste laag. Hoe werkt dat? Ik moet mijn buik uitduwen. The fuck? Oh, je stoel gaat verzauwen. Ja, boeiend. Nee. Oh, deze gaat zo vies zijn. Boeiend. Ja, handschoenen. Hier, ik knip wel. Begin maar jongens. Dat is niet goed, hè, zonder handschoenen volgens Jawel, dat mij. krijg je Ja? wel. Dat krijg je wel. Zeker. Peter! Zij staat er voor de GoPro hoor. Ja, ik weet het. Ah, wat een vieze dingen. Echt waar. Oh nee! Ik moet mijn buik uit blijven duwen. Dadelijk word ik gewoon geconfronteerd met het resultaat, hè? Lekker babybuikjes. Maar jongen, dat is niet eens zo'n heel... Kijk, je moet zo en dan zo. Ja. Oh. Maar je doet de grote lappen, Suus. Oké, ik zal ze kleiner Doe gaan maar iets knippen. kleiner nog. Zeg! Zie dat vervetzakkerij dat hier is gewoon. Witzakkerij. Echt waar. Zus, kan je dadelijk even mijn telefoon geven? Ja. Je tepel
zo. Jazeker. Ja, dan moet ik klaar. Ik hoop maar dat we dat van eraf gaan krijgen. Gaat die zo vies zijn op de grond. Oh my god. Zullen we hier gezicht ook doen? Alleen als je mijn buik dik blijft, hè? Ja, ik moet dat in blijven duwen. Geen mis daar mijn telefoon. Ja, hallo. Ah, ik heb mezelf gestoken. Ik kom er niet bij, Peter. Maar Kom, uw rolletje van onder moet op. Dat was de laatste van de rol. Ja, dan doe dit ook niet. Je moet nog eentje onder. Ja, sowieso. Wat? Hier van onder. Oh mijn god. Wie verzint het ook weer? Ja, wie komt er met zo'n voze video? Nou. En hoe wordt het? Wauw. Dat is de tweede keer dat ik je zie, hè. Ja, nou zet je me in te smeren. Met chips. Oh, die lap is echt niet zo mooi, hè? Oh nee, je begint die te scheuren. Omdat ik nu, ik word de hele tijd dik en dun. Dat gebeurt. Oh, ik moet de hele tijd de buik. Nou, we maken het wel even. Ik kom je ook helpen. Hoe lang moet dat drogen? Ja, 30 minuten of zo. Moet jij 30 minuten met dat op je lichaam zitten? Ja. Oh, lekker. Hier nog. Oh, sorry. Summer 2019, never forget. Het is best lekker. Ja, nou ik weet niet hoe het voelt warm aan, hè. Riep badjas. Oh. Ja, ik ben ook een beetje... Wat een Zo is het. Maar stop met lachen uit je bak de hele tijd. Dat ik scheurt, ja. Oh. Kijk, Jamila, kent die belletjes. Oh, geweldig dit. Oh, prachtig. Oh, Oh, lekker. ja? Ja. Oh, ik weet niet hoe het voelt. Mooi. Wordt het mooi? Dat was hem. Waar moet de Was laatste, alles jongens? op? Dank je. Ja, is goed. Mij. Oh my god, heb jij mijn poef gezien? Nee. Jawel, ik heb gebukt tegen die kogel met mijn gat. Je foef? Ja, poef. Oh. Zo, en nou moet je zo blijven zitten. Een half uurtje, hè? Ja. Oh, prachtig, schat. Oh, schat. Ik denk echt dat dit zo'n 10 weken zwangerschap is. Nou, bedankt. Het wordt zwaar nu. Ja? Ja. Zo, ja. Kijk, en de tietjes erin. Het begint echt hard te worden. Buik blijven uitpuilen. Kom op, je kunt het. Ik ben wel blij dat jij een oude broek hebt aangedaan. Je gaat rimpelen. Kracht erop houden. Oh, het wordt zwaar nu. Begint het hard te worden? Ja. Boe. Ja? Ja, voel eens. Maar ja. Oh, het wordt echt zwaar nu. Ja, hoe voelt dat op je lichaam? Ja, zwaar. Voel alsjeblieft hoe hard het nu wordt. Ja, het is zo. Mijn god. Ik heb net een deukje in mijn buik gemaakt, sorry. Kijk hier. Ja. Ik kan niet lachen. Ik kan niet Het lachen. begint hier gewoon al echt knokken hard te worden. Oh, ik kan niet lachen, maar het is zo zwaar en strak, hè. Echt, wat doen wij in onze vrije tijd? Echt van, hè? Ik voel dat de buik loslaat. Maar het is, ja, het is wel nog aan het is nog, je kunt het laten doorduwen, dus we moeten nog voorzichtig zijn. Ja, even blijven liggen. Inhale, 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 inhale. Lekker benen omhoog, kindje eruit. Oh, maar ik ben de hele tijd die buik naar buiten aan het duwen. Dat is super zwaar. Abonneer op mijn YouTube kanaal. En op die van Jamila. Ik heb er geen. Ik ben blij dat ik net een hele bocht lasagne naar binnen heb gewerkt. Inderdaad. Ja. Dat zal het hem doen. Hoe lang zit ik nu ongeveer? Maar ik denk, hieronder voelt het nog wat. Ja, ik zit nu denk ik een kwartiertje nu. Oh, het wordt hard, ja. Oh. Oh, het wordt echt hard. Ja, kijk uit, want het breekt je zo af. Zit ik dus in mijn eentje hier, hè? Iedereen is lekker, zit lekker buiten. En wij moeten wel een uurtje wachten. Hij begint los te laten. Hou je adem uit. Kan niet meer. Kom hem eraf halen. Charis, blijf je daar? Ja. Ze denken ook, ik ben al veel genoeg. Hij is hard, hè? En nog wel warm. Gaan we het eraf halen? Ja. The moment of truth. Tada, Hij komt goed los.
stukje waar ik zo'n gatje heb gemaakt, is wel precies gewoon uw navel. Kijk aan deze kant hier. Ja. Oh, wauw. Peter, prachtig. Mooi. Is dit dus mijn buik? Yes. Dit is dus summer 2000. Nou, ik heb best een mooie buik. Ik wou toch? net zeggen, laat hem eens passen. Nou, Beetje meer tiet nodig. beetje meer t-shirt. Nou, maar we komen best wel op hetzelfde taille uit. Ik wou net zeggen. Dat bedoel ik. Pas dan nog niet op mijn been. Zit op mijn been. Kijk, oh, prachtig. Mooi, Nou, heel hè? mooi. Ik doe even dit omlaag. Ja, ja, ja. Nou, Zo, dat is hem. dat is hem dan inderdaad. Nou, ik ben er heel blij mee. Lieve mensen, ik ben blij met je lichaam. Wees trots op je lichaam. Want het brengt je overal waar dat je nu bent. En ja, body positivity. Zeker, zeker. Zeker, kijk eens hier. Die ga ik ophangen. Ergens nog even opschuren. Mooi. Ruikt er eens aan. Stinkt, jongen. Doe jij er eens uit. Stinkt, ja. Maar nee, is niet lekker. Nee? Nee. Nou, Nou, zweet. nou, ik wil jullie bedanken voor het kijken. Ik wil mijn buikje bedanken en op naar de volgende keer. Vergeet jullie vooral niet te abonneren, een duimpje omhoog te doen, te kijken naar Jamila's haar kanaal. En Ja. nou, deze gaan we inlijsten. Nog even opschuren, zo'n leuk strikje eromheen, een beetje verven. En dan- 2019, hè? Ja, zeker. En dan zijn we helemaal... Volgend jaar doen we er weer een. Kijken of ik groei of minder raak. Doei! Hoi, hoi. Leuk. Oh my god, die is toll. Alles gewoon.